Juster weer een mooie dag. Juster heb ik iets zien van mijn vriendin. Mijn vriendin die hier en ik heb het recept van mijn pake klaarmaken. Het recept van mijn pake is net een heel moeilijk recept. Je hebt in feite maar een paar dingen nodig. En het bent per ding, als je die hebt, dan is het mooi. En als je die net hebt, is het minder mooi, want dan heb je het net. Maar als je ze wel hebt, dan kun je het recept van je pake klaarmaken en dan komt alles goed. Dat heeft mijn vriendin ook zo. Maar ik zei het goed. Het recept van mijn pake is net een heel moeilijk recept. Je hebt maar een paar dingen nodig. Die dingen heb ik in huis, want ik ging me voorbereiden. Ik ben even naar de supermarkt daarom en dan heb ik zaken bij. Toen ben ik bij me rondgegaan. Even later ben ik weer thuis en stiek wat onrecht. Toen heb ik het gas omdienen en de pan gepakt en olie. Even later kwam mijn vriendin. Ik zei: hoi Paul, mooi dat is het best. Ik heb het recept van mijn pake klaarmaken. Goed opletten, dan kun je het aan ver. Ik zei: ja, dat zit gewoon. Mijn vriendin wil lekker blij. Ze vond het eten goed en ze had de arbeid bij. De arbeid heeft zich de afgelopen 3 weken flink opstapeld. Daarom heb ik mijn vriendin uitgenodigd. Maar zo, daarna heb ik dus hij inbellen om te vertellen hoe het ging weer. Ik zei het niet wel goed ging. Toen heb ik opgehangen. En heb ik even die